welkom hier op het gemeentehuis. U kunt iets naar voren komen als u wilt hoor. Ik heb nog wat ruimte hier om goed te kunnen zien. Fijn dat u er allemaal bent op deze tropische warme dag. Dat u toch de moeite heeft genomen om hier naartoe te komen voor de onthulling en opening van de eregalerij van oud-burgemeesters. En voor wij overgaan tot deze onthulling geef ik heel graag het woord aan burgemeester Karel van Meert. Ja. Van harte welkom, dames en heren, op de 35e verjaardag van onze gemeente Beuning. En bijzonder welkom aan heer en mevrouw Leurvink en heer en mevrouw Zijlmans als onze bijzondere gasten. Maar ook ben ik heel verheugd dat een aantal voormalige bestuurders, wethouders van onze gemeente er zijn. En ook een aantal mensen die hun familieleden ook ooit in het gemeentebestuur hebben mogen meemaken. Dat stemt mij tot grote tevredenheid. Zoals jij zei, al het weer is van die aard dat het hier best warm is hierboven. Dus ik zal ook niet een hele lange toespraak houden. Het ambt van burgemeester, dames en heren, komt reeds in Nederlandse steden in de middeleeuwen voor. Zo komen de eerste burgemeesters van Groningen en van Dordrecht voor in de 13e eeuw. En de eerste burgemeesters van Amsterdam in de 14e eeuw. Eeuwenlang was het mogelijk dat steden tot maar liefst 4 burgemeesters gelijktijdig hadden. Vanaf 1824 was in Nederland het reglement voor het bestuur in de steden van kracht. Dat bepaalde dat er voortaan sprake zou zijn van nog maar 1 burgemeester. Dat maakt het op zijn minst wat overzichtelijker. De gemeentewet van 1851 heeft die beleidslijn voortgezet en die is opnieuw herbevestigd in 1994 in de herziene gemeentewet. Geschiedenis is belangrijk voor mensen. Zo ook de lokale geschiedenis van onze gemeente en van onze dorpen. Daaraan ontlenen immers individuen of groepen mensen grotendeels hun identiteit. Een mooi voorbeeld van het behoud van de eigen identiteit speelt zich af in 2014 bij de onthulling van het oorlogsmonument in Ewijk. Vlak voordat ik het doek mocht wegnemen over dat nieuwe monument vroeg een oudere heer uit Uijwijk mij of ik wist welk doek hiervoor was uitgezocht. En ik antwoordde dat het een exemplaar betrof van de Nederlandse vlag. Waarop hij zei: ja, burgemeester, maar dat is de vlag die tot 1978 altijd aan het gemeentehuis van Ewijk heeft gewappend. Al die jaren heeft iemand dus dat stukje van de identiteit van Ewijk zorgvuldig bewaard. Onze gemeente gaan wij weer terug naar de tijd van het reglement voor het bestuur in de steden. Ergens in het begin van de 19e eeuw. Vanaf die periode zijn wij op zoek gegaan naar diegenen die burgemeester zijn geweest in of de gemeente Ewijk, dan wel de gemeente Beuningen. De meeste daarvan hebben wij gevonden. En daar hebben wij ook de samenleving bij gevraagd een handje te helpen. En uiteindelijk ook die historische verenigingen, maar ook kwam soms uit een heel onverwachte hoek nog een portret tevoorschijn. We zijn nog niet compleet, we gaan daar ook mee door. Maar in ieder geval is van alle voorgangers in ieder geval notitie gemaakt aan deze wand. Zij worden vandaag zichtbaar aan een wand in ons gemeentehuis, dicht bij de centrale plek van onze democratie, de raadzaal. Van hieruit zien zij toe op het democratisch proces, dat weliswaar meebeweegt met de tijd, maar als basisbeginsel voor de organisatie van onze samenleving vooralsnog geen beter alternatief kent. En wat is mooier dan de eer voor het openen van deze eregalerij, deze te laten verrichten door mijn beide voorgangers. Dus ik zou u willen uitnodigen om deze handeling te verrichten. Gewoon zuur. Ik ben oud. Ja, je bent oud. Ja, ik weet al gedeeld van de prachtig. Ja, ik zou het wat moeten we doen? Naar voren trekken. Eén ding trekken. Mag ik even een vraag doen? Ja, zeker. Dat ga ik u straks vertellen, ik weet wie we beleven. Grote ontdekking. Als u op drie naar voren trekt. Ja,